Henk de Groei. Gisteren zat iedereen Nico Zakkerboer zijn warm hart toedraagt tot een uur of drie in spanning. En uiteindelijk was daar het goede nieuws. Ja, dat klopt. Nou, we hebben zelfs nog iets langer in spanning gezeten, want de uitslag die kwam niet exact om drie uur. Maar het was volgens mij kwart over drie of tien voor half vier toen we het bevrijdende nieuws voor ons kregen. Klopt. Nou, het was natuurlijk spannend. Alles en iedereen die Kozakka Boys een warm hart toedraagt was in grote spanning. De social media die ontplofte, merkten wij in de telefoon, die stond niet meer stil. Maar ja, uiteindelijk positief nieuws voor Kozakka Boys. En ja, goed, als bestuur zijn we natuurlijk enorm blij dat dit gebeurd is. En wij merken ook, de hele dag hier al op het sportcomplex, dat iedereen ontzettend blij is met de uitspraak die in ons voordeel is gevallen. Ja, kun je misschien wat meer vertellen over wat die uitspraak nou precies inhield? Nou, de uitspraak houdt in dat Kozakken Boys op een aantal punten het gelijk heeft gekregen van de rechter. Nou, eigenlijk het belangrijkste punt was, en daar hadden we destijds ook in het begin al gelijk met de advocaat op ingezet, was het feit dat in feite de aanklacht was dat Mathieu Lukoki niet speelgerechtig zou zijn voor die wedstrijd. Nou, uiteindelijk is het zo dat de rechter nu ook heeft beslist dat er geen sprake was, volgens de reglementen van de KNVB, dat hij niet speelgerechtigd was. Hè. Dat is eigenlijk iets anders als niet van tevoren op het formulier staan. Nou, simpel gezegd is dat het belangrijkste deel in het vonnis eigenlijk waarin Kozakken Boys in het gelijk is gesteld nu. Ja. Nou, al met al is dan goed afgelopen, laten we zo maar zeggen. Nu opmaken voor de wedstrijd. Ja, nou ja, eind goed, al goed inderdaad. Dus dat is mooi. Het heeft wel bloed, zweet en tranen gekost vanuit de club. Maar inderdaad, we kunnen ons nu natuurlijk gaan opmaken voor een schitterende wedstrijd tegen AZ. Hè. Daar is het uiteindelijk ook allemaal om begonnen. We hadden destijds ook die wedstrijd met 1-2 in Den Haag gewonnen. Nou, hè, we denken dat we nu in ieder geval krijgen waar we recht op hebben. Ja, een fantastische voetbalavond denk ik in de achtste finale van de KNVB-beker. Dus wij kijken er als club enorm naar uit naar deze mooie avond.